De plan matte lietskaliger. Oors is het project financieel net helder. De stuurgroep wil nu inzetten op een natuurlijke variant van Holwert on Zee. Daarin is bijgelijks geen ruimte meer voor een sluis in de Zeediek. Een sluis wordt duur, dus in feite kan ik wel zeggen dat die sluis er nou uithellen is. Een natuurlijke variant en de prijzen, het bedrag is dan inderdaad wat oors. Het budget of nee, daar gaat zelf dan ik wat oors wezen. Want een heel wichtig onderdeel is ik nog heel tijd waar door het aanstaan, het beheer en het onderhoud van het alles klaar is. Alle kosten min ik duurder worden, daarmee de oorspronkelijke variant ook een stuk duurder. Daarom is het ook goed te zien van keer elementen vallen dat waarmee het persaal goedkoper wordt. Dus ik denk dat het alleen maar prima is. Uiteindelijk maak ik een vergunning hebben. Ook al zullen de plannen lietser worden, de stuurgroep wil er nog altijd verder mee. Het doel blijft om de zee weer naar Holwert te krijgen. In het huidige scenario gaan we nog steeds uit van een binnen, maar een getij maar een natuurlijke verbinding met boeten, ook een iepen verbinding. Dus ik denk aan de uiteindelijke doelstellingen dat het plaatsje er alles uitzet, maar dat wij nog prima voldoen kunnen aan onze oorspronkelijke doelstelling. De stuurgroep krijgt nog een jaar de tijd om vragen over beheer, onderhoud en financiën te beantwoorden. Dan moet eindelijk duidelijk worden wat Holwert on Zee nou precies wordt. Uiterlijk november, dan komen wij met een uitsluitsel over is deze variant, die je krijgt even neemt, een soort waddenvariant neem ik dat maar even, of die uitvoerbaar is, ja of nee.